Ja, het is januari en dat betekent dat er weer een flink aantal Zeeuws-Vlamingen reikhalzend uitkijken naar het jaarlijkse carnaval. In aanloop naar dat carnaval wordt dit jaar het 43e Hulster Buutrednersfestival georganiseerd. En in Buut Buiten de Ton spreken we een aantal tonpraters over hoe zij zich voorbereiden voor zo'n buut. Nu zijn we vandaag in Kloosterzande en voor de mensen die de buut een beetje kennen, weten dat ik dan maar met één iemand af kan spreken. Hij woont hier. We gaan even kijken of hij thuis is. Kijk eens aan. Kijk, Tijn. Goedemiddag. Hoe is het? Is het weer al zo laat? Jazeker. Is de koffie toevallig? Natuurlijk. Kom er lekker in. Was jij je handschoen vergeten? Nee, maar... Vreselijk dit. Kijk eens aan. Kijk, Tijn. Goedemiddag. Hoe is het? Is het weer al zo laat, jong? Het is weer al zo laat. Hij koffie staan toevallig. Zeker. Kom er lekker in, jongen. Lekker. Gezellig. Goed uit de band. Sorry. Ja. Goedenavond, Ulst. Mijn naam is Pierre Hermans, chefkok van het mooie restaurant Duré. En dat is natuurlijk in de mooiste plek van Ulst, dat komt in de Basiliek. En waarom de naam Duré? Dat is heel simpel, dat is makkelijk om te onthouden. Het klinkt lekker Frans, Duré. Maar het is ook makkelijk als iemand zegt van, zeg Hans, waar hebben we nou dat vorige week ook weer heet, nee? In dat restaurant, in die kerk in Ulst. Oh, dat weet ik ook niet. Even kijken. Ja, dat was wel lekker, maar wel duur, hè? Ja, Danny. Hartelijk dank voor het ontvangst hier op Klooster. Geen probleem. Want hoe is het om te beginnen, misschien ook even om uit te leggen, hij woont op Kloosterzande, maar het buutredenen is natuurlijk een beetje iets Hulsters. Ja. Om te beginnen, voor de mensen die dat niet weten, wat is buutredenen eigenlijk? Buutreden is eigenlijk een avond, nou het zijn eigenlijk 2 middagen en 3 avonden. En dan wordt er door 6 sprekers een ludiek stukje gedaan over Hulst of over de politiek of over de omgeving van Hulst. En dat slaagt ontzettend aan. Dat is een zeer populair tijdsverdrijf voor de mensen van Hulst. Het is voor iemand van Klooster niet vanzelfsprekend dat hij meedoet aan de buut in Hulst, toch? Nee, dat moet je halen door de ballotage, hoor. Dat is echt... nee, dat kan zomaar niet. Maar je hebt vorig jaar voor de eerste keer meegedaan. Ja. Hey Danny, hoe kwam je erbij om zo mee te doen met een buut? Was dat een lang gekoesterde wens van jou? Of hoe kwam je daar zo bij? Ik stond te kijken bij carnaval, samen met de bakkeniers. En er kwam het inderdaad op de buurt. Ik was ook naar de buurt geweest. En ze zeiden van, goh, is dat niks voor jou? Ik zei, ja, de buurt, is dat iets voor mij? Nou, vind ik het altijd wel leuk om iets te presenteren of performance te geven. Dus ik dacht, ik ga er eens even over nadenken. Toevallig zag ik Edwin 1 of 2 weken later. En toen zei ik van, ik wil dat eigenlijk wel doen. Dus zo is eigenlijk het balletje gaan rollen. Ja, in Buut Buiten de Ton spreken we in aanloop naar het Hulster Buutrednersfestival natuurlijk de tonpraters, hoe zij zich voorbereiden. Maar niet alleen de tonpraters bereiden zich voor. Er zijn ook mensen die achter de schermen heel hard werken aan deze voorstelling. En we zijn hier vandaag in Spoor 011 in Hulst om eens even een kijkje te nemen bij Stefan, want die verzet ook een hoop werk. We gaan eens even kijken of die binnen is. Bij mij? Hey Stefan. Hey, goedemiddag. De voorbereidingen voor carnaval in volle gang? Jazeker. Ik ga de decoratie er wat afvallen en versieren met slingers en toeters en bellen. Druk programma. Ja, dat komt er weer aan, hè? Hey, en over een paar weken de buut. Ja. Hoe staat het daar met de voorbereidingen? Die lopen, hè? Die lopen. Dus we zijn volop aan de gang. Kom anders even naar beneden, dan kunnen we het er even over hebben. Dat is goed, gaan we doen. Ik heb namelijk een tijdje geleden mijn been gebroken, maar ik had 1 geluk, hè. Ik werd namelijk door de ambulance opgeleid door niemand minder dan prins Raoul de Eerste. En ik moest zeggen, ik kan hem al hoog zitten, maar nou kan er niks meer verkeerd doen, hè. Die hebben mij zulk goed spul gegeven, hè, tegen de pijn. Dat die liep zo goed
Afijn, ik zat zo zeggen, hè. Normaal dan heb ik er een nekel aan om naar Terneuzen te rijden, hè. En dan was ik heel de rit naar Terneuzen in de 7e hemel. Ja, Stefan, daar zitten we dan. Ja. De debuut over een paar weken, ja, is het zover? Nou, die stichting bestaat toch wel uit een aantal mensen die echt al heel lang eigenlijk een medewerking verlenen. Ben jij er ook zo een of ben jij er nog maar kort bij eigenlijk? Ja, ik zit er al een tijdje bij natuurlijk, want Angel die doet al, de eerste keer was volgens mij 2006. Ja, misschien even goed om te weten, hè? Angel, dat is jouw vrouw, zij is ook buurtrainer. Dus vanaf dan ben ik er wel bij, maar gaandeweg actiever geworden. En dan toch zeker nu Paul gestopt is. Maar ja, die jaren daarvoor heb ik wel al meegelopen. Maar... Ja. Maar Die nu... was toneel, Paul de Vlieger was de toneelmeester en eigenlijk die is gestopt 2 jaar geleden. Ja. En dat stokje heb jij overgedragen. Wat deed jij dan daarvoor, toen je nog geen toneelmeester was? Wat was toen jouw bijdrage? Ja, dan heb ik meer geassisteerd boven bijvoorbeeld met takels bedienen of een volle spot bedienen en dat soort dingen. En vooraf doek ophangen, luster ophangen, dat soort zaken allemaal. Ja, daar ben ik zomaar eens benieuwd. Hè? Veel mensen vinden het leuk om in de ton te staan, om op het podium te staan. Maar ja, hoe kwam dat bij jou zo, die interesse om achter de schermen te assisteren? Het kwam natuurlijk omdat Angel meedeed en dan... En wat is er zo leuk? Dan was ik er toch, dus dan maak je jezelf maar nuttig. Wat is er zo leuk aan het buurtrainen? Voor jou? Ja, het gewoon het plezier, gewoon de humor vooral. En ook de geweldige club met mensen. En dan gewoon voor 5 keer een volle zaal mensen weer blij naar huis te laten gaan. En ja, al met al. Het is gewoon geweldig. Als ik zo aan mindere dagen heb, dan rijd ik altijd naar de Blauwe Hoeve. Ja, die mensen hebben dat toch niet door dat ik daar pas nog gestaan heb, hè? Ik was er gisteren nog en dan kwam er een oma met een kleinzoontje. Oh, zo schattig ding. En smint dat ik hem ging knippen, ging zij er wat opmaken, want ze moest nog naar een verjaardag. Ik zeg, doe ding, hè. Totdat ze op een gegeven moment zo'n bus met deodorant pakten en onder de rarens begon te spuiten. En heel die bus onder de rook, hè. Zegt die kleine ineens, oma, denkt u wel aan het ozongat? Ja, manneke, zei ze. Ja, dat doe ik ze bietjes, hè. Thuis. Meer waseintje. Ja, we hadden het er net over. Een paar jaar geleden heb jij het stokje overgenomen van Paul de Vlieger, hè, de vorige toneelmeester. Hoe ziet zo'n weekend voor een toneelmeester er nou uit bij de buurt? Nou ja, we leggen dus alles klaar in de ton. Dus voordat de sprekers komen leggen we attributen, tekst, water, dat soort zaken. We hebben de een die moet veel hebben, de ander moet weinig hebben. Maar dat doe je voor elke buter, maak je dat het gewoon allemaal klaar ligt. Maar je hebt ook wel eens op het podium gestaan, toch? Ja, klopt. Noem eens een hoogtepunt van iets wat je al gedaan hebt de afgelopen jaren. Een hoogtepunt. Of iets wat voor jou heel leuk was Nou ja, om te doen? Dat zijn ze allemaal wel natuurlijk, maar ik vond het wel heel hilarisch om de haai te spelen in het zwembad van Villa Prosper. Oh ja, bij de presentatie van is het Olympisch zwembad? Ja. Dat was wel heel leuk. En dan heb ik nog een keer die mannen in de parachute naar beneden laten komen. Met de takels van boven. Dat was ook wel leuk. Ja, en een Murph-shoot heb ik ook nog aangehad, samen met Ronnie van Hoetem. Maar goed, hè. In die presentatie op de naakstand stonden we flink voor joker in onze blote, moet ik eerlijk bekennen. Maar in onze pakken voor de volgende presentatie gaan ze ons zeker niet herkennen, denk ik. Oh joh, bijna niet veel. Wat is een Murph-suit? Ja, dat is zo'n strak pakje en dan dachten ze dat dat Villa Prosper was, maar dan zaten wij erin. En dan kwamen ze, dus, na 2 minuten kwamen ze over de catwalk en wij stonden nog wel op het podium. Ze dachten dat... was de vraag voor iedereen, maar wie zit er dan in dat pak? Ja. Dus dat was wel heel leuk. Joh, maar viel, welke kleur van die 2 pakken moest ik nou weer aan doen, zei hij? Ik die de blauwe en hij die de gele. Dat heb ik ook toch gezeten. Lala weet er nog wel, hè. Maar waar liggen die pakken eigenlijk? Joh, die heb ik hier op een stoel geleid. Maar waar zijn die nou toch? Ik zal eens even in de zaal gaan kijken. Hé,
Hé, Prosper, hoe gaat het nou? Wij staan er al. Hé! Hé daar. Hé! Hier, hé. Hier met die pakken! Dat buurtreden, dat is toch ook niet niks? Hè? Het is 5 voorstellingen spelen voor een zaal van bijna 500 man. Had jij podiumervaring of deed je iets met toneelspelen? Nee. Nou zit ik wel in de sales, dus Oh ja. daar voer je altijd, geen Maar dat is, toneelstukjes op. 1 op Maar 1 zou je zeggen, dat is toch? 1 op Ja, 1 ja. of voor de groep, dus het spreken is mij niet onbekend. Maar nee, ik had nooit iets met toneel of cabaret om iets cabarets te doen of te zingen of wat dan ook. Dus, Ja. nee, ja, op zich, toen ik klein was, was ik altijd wel iemand die graag mopjes vertelde en grappige dingetjes deed als de familie er was. Dus ja, dat zat er eigenlijk altijd wel in. Ja. Maar ja, op je 55ste dan toch nog een keer debuut gaan doen, dat is wel heel leuk. Nou was er nog een probleempje. Want Sonja, die kwam van Zalmslag. Die was van de zwarte kousjes, van de strakke pantykies, zou ik maar zeggen. Wist ik veel, dat zie je natuurlijk niet. Dus ja, geen seks voor het huwelijk. Jammer, Pierre, pech. Dus ja, maar om het duur, ja, 6 weken voor het trouwen. Ik zeg, het wordt nou toch eigenlijk wel eens tijd. Want, hé? Dus ik zeg tegen Sonja, maar Leon, laat er mij anders eens een keer nog kijken. Of een keer aan ruiken. Of weet ik veel wat. Oh, we liggen nou toch in bed, zei ze. Vooruit. Allee, ruik er maar een keer aan of kijk er maar eens naar. Ik onder die dekens. Een minuut later, ik kom dat eruit. Ik zeg Sonja, weet hij zeker dat dat over 6 weken nog goed is, jong? Nou is natuurlijk een buurtreden een soort terugkerend fenomeen, ook met een eigen buurtnaam. Nou is die van jou de Troeten. Een trute, ja. Dan ben ik eigenlijk wel eens benieuwd, wat zit daarachter? Nou, de Troeten, ik werd regelmatig, toen ik klein was, Troeten genoemd door mijn moeder. Mijn moeder zei, Troeten, wat heb je nou weer gedaan? Dat was eigenlijk een woordje van, ja, het is eigenlijk een beetje een Zeeuwse stommerik eigenlijk. Van, Oh ja. lomperik, Lomperik, of ja. Wel, gij is een Troeten, hij nou dat laten vallen, of weet je wel. En mijn moeder, en het schoolmeesterken, wij waren op een avond en toen was het schoolmesterken er ook. En ik zei, ja, ik moet eigenlijk nog een leuke naam hebben voor de buurt. Ja, van alles geprobeerd en toen kwam ik ineens op de Troeten. Dat is echt kloosters, volgens mij. Ik weet het niet, maar in ieder geval in Hulst zeggen ze het volgens mij niet. Troeten. Hij zou wel eens een Troeten genoemd. Daar zouden ze mee moeten beginnen. maar ja, dus eigenlijk, het is eigenlijk iets heel ouds. Van jongs af aan. En ja, eigenlijk in het leven geroepen door het schoolmeester. Die zei gelijk, Danny, die past bij jou, de Troeten. En dan heb ik sinds kort, want ja, ik kan dat ook allemaal niet alleen, een souschef aangenomen. Echt, een hele magere jongen, echt zo. Echt, als dat dichtbij je staat, dan lijkt dat toch nog ver weg, zou ik maar zeggen. Zo mager. Hé? Hij heeft overlast een nieuwe pyjama gekocht, 1 streep. Ja. Zo mager. Dan hebben we toevallig een kerstaf met Chanel, met het personeel. En hij zei ook van, ik neem mijn vrouw mee en mijn 4 kinderen. Ik zei, dat is hartstikke gezellig. Neem ze maar mee. Nou, die 4 kinderen kwamen binnen en dan zijn vrouw. Die was dik. Ja, niet zomaar dik, maar echt dik, hè. Dat je echt zegt van, oh god, hoe kan dat? Zo'n mager manneken, dan neem ik aan dat dan maar gewoon kommakken aanhangen, dat hij is maar een streep. En dan zo'n hele dikke vrouw. Dus ja, ik denk, ja, ik ga toch vragen, hè, als ik een momentje heb. Dus op een gegeven moment, dan zat zij op 3 stoeltjes. Ik kwam hem even bij me, ik zeg, John, ja, zo heet die souschef dan. Ik zeg, John, nou moet ik stoppen, het is misschien wat brutaal. Hij zei, maar hoe doe je dat, jong? Moet eens kijken, hij is zo mager. En dan vrouw, zo dik. Hij zei, ja, dat was in het begin even niet makkelijk hoor. Maar om een duur heb ik door een trucje opgevonden. Ik zei, ja jong. Hij zegt, tegenwoordig rol ik ze eerst uit meel en de bloem en dan kan ik die natte plek wat beter vinden. Gelukkig wel. Als het geen succes was geweest, hadden we hier denk ik niet gezeten. Nee, dat klopt. Ik had hele goede reacties en dat merkte ik aan de zaal. In principe, ja, als je zo'n stukje doet, dan werkt het of het werkt niet. Dat is heel simpel. Als je net de juiste noten niet raakt of als je de timing wat minder is, of dan pakt dat niet. Maar dat ging gelukkig wel. En ik moet eerlijk zijn, ik sta te popelen om weer die eerste buurt er weer uit te gooien. Hoor. Ik zie het aan je. Ja. Ja. Het is nu een week of 3 hè, voor de buurt. Maar je hebt hem dus al klaar liggen? Ja, ik kan hem doen.
Dan gaan we er naar kijken. Nee, dat is mooi. Nee. Dus ik zei, hoe? Ik zeg, wat is er aan de hand geweest? Hij zei, ja, hij zei, ik heb vorig jaar een longtransplantatie gehad. Ik zei, longtransplantatie? Dat moet toch wel heel pijnlijk zijn, of niet? Ja, dat is inderdaad wel pijnlijk zitten. Ik zei, maar weet je wat eigenlijk het ergste is? Ik zei, dat ga je mij waarschijnlijk vertellen. Hij zei, ja, weet je wat? Als je de volgende dag wakker wordt en hij moet ophoesten, een rochel in haar mond en dat je dat begrijpt en weet dat hij niet van haar eigen is. Hoe zien die laatste weken voorbereiding er voor jou dan nog uit? Want je zegt, hij is al klaar. Ja. Ik heb hem klaar liggen. Maar wat doe je dan Ja, nog nu- in die laatste weken? Fine-tunen. En ik heb hem opgenomen voor mezelf, gewoon op mijn telefoon. En ik moet veel autorijden voor mijn werk. Dus dan draai ik hem af en dan zeg ik, oh, dan moet ik opletten op de timing. Of dan moet ik opletten dat ik dat goed vertel. Of dat ik niet die zin verkeerd zeg, want dan valt soms de grap helemaal dood. Ja. Dus nee, dat is, ja, ik kijk er met heel veel geruststellendheid naartoe. Ja. Ik ben wel een prettige spanning. Heel goed. Ja, het is nog maar je tweede keer natuurlijk. Ja, Toch? en dat is wel de moeilijkste, moeilijkste. dat is de moeilijkste. Dus, Ja. dus daar ben ik wel heel benieuwd naar. Maar ik hoop dat ik ze weer net zo lekker kan laten genieten als vorig jaar. Ja. We kijken er naar uit en heel veel succes gewenst in ieder geval. Dankjewel. Nou, ik weet voldoende denk ik. Ik wens je heel veel succes en vooral heel veel plezier. Gaat dat gewoon wel lukken, denk ik. Dankjewel.